Radio SKS is een dienstverlenend radiostation voor de samenleving in Nederland en ver daarbuiten. Radio SKS richt zich voornamelijk op etnische minderheden. Radio SKS zal zich vooral richten op het verspreiden van informatie over gemeentelijke instellingen. Daarnaast zendt Radio SKS het Nederlandse nieuws uit in een aantal buitenlandse talen. Uiteraard ontbreken de amusementsprogramma's ook niet. Al deze programma's worden bedacht en gemaakt door vrijwilligers uit verschillende allochtone groepen. Wij zijn vrijwilligers en wij werken uitsluitend met vrijwilligers. Daarom zijn wij op zoek naar enthousiasme. Tot die conclusie komt een onderzoeker van de Vrije Universiteit Amsterdam. Jongeren tussen de 20 en 30 die net zijn begonnen aan hun carrière hebben meer behoefte aan contact en kunnen op kantoor ook leren van oudere collega's. Aan het begin van je carrière ben je op zoek naar kennis. Je bent op zoek naar ook informeel contact. Je hoort mensen om je heen praten en daar leer je wat van. Nou, als we dan dadelijk weer naar kantoor gaan, dan is het risico dat de generatie die daarboven zit, die denkt van nou, het was eigenlijk wel best. Minder files en lekker thuis zitten. Laten we vooral zo doorgaan. En ook hebben jongeren vaak geen goede thuiswerkplek, omdat ze bijvoorbeeld nog geen eigen huis hebben. In Frankrijk wordt vandaag een gezondheidspas ingevoerd. Het officiële bewijs dat je volledig gevaccineerd bent, negatief getest bent of antistoffen tegen corona hebt. De pas is verplicht voor iedereen die een evenement met meer dan 1000 mensen wil bezoeken en ouder is dan 11 jaar. Het is de bedoeling dat de Fransen massaal de speciale app hiervoor downloaden op hun telefoon. Het nieuwe eredivisieseizoen begint op vrijdag 13 augustus. De eerste wedstrijd is tussen promovendus Go Ahead Eagles en Heerenveen. De topwedstrijden zijn verspreid over het hele seizoen. De strijd om de Johan Cruijffschaal is ook terug op de kalender. Traditioneel de officiële aftrap van het nieuwe voetbaljaar. Afgelopen seizoen werd die wedstrijd niet gespeeld vanwege de coronapandemie. Donald Duck is vandaag jarig. Hij verscheen 87 jaar terug voor het eerst in een film van Walt Disney. Het Weekblad verscheen in Nederland 69 jaar geleden. Donald Duck heeft zijn succes vooral aan Europa te danken, want juist hier is die onhandige eend populair, zegt de hoofdredacteur van het Weekblad. Wij houden van rebelse helden, zoals Zwiebertje en Pippi Langkous, Pietje Bel, Donald Duck. En in Amerika zijn ze veel meer van de onberispelijke helden, zoals Mickey Mouse. Die wij eigenlijk een beetje saai vinden, omdat hij nooit iets fout doet. En Donald Duck gaat trouwens ook met zijn tijd mee, want hij heeft geen vaste telefoon meer, maar een mobieltje. Hij heeft nog steeds geen onderbroek aan, toch? Behalve als hij gaat zwemmen, hè? Dan heeft hij wel weer iets aan. Oh ja, dat is waar, ja. En Dagobert Duck heeft nog steeds zijn geld niet op de rekening staan. Ouderwets eigenlijk allemaal daar. Zou die bitcoins hebben eigenlijk? Ja, precies. Het weer nog. Ja, vrij zonnig en droog met vanmiddag vooral in het binnenland stapelwolken. Het wordt 22 graden aan zee tot 26 graden in het binnenland. Snel antwoorden. De vader van Frank heeft 3 zoontjes. Kwik, kwek en... Ja. Frank. Ja. Wij dan samen de ANWB. Waar staan de files? Nou, er staan nog een paar files zonder al te veel vertraging. Op de A12 richting Den Haag bij Nooddorp 4 kilometer... met maximaal 10 minuten oponthoud. Daar is een auto uitgebrand. De rechterrijstrook is dicht. Op de A29 vanuit Rotterdam staat een kapotte auto stil... nabij de Heinenoordtunnel. De vertraging is zo'n 10 minuten. Dan de A58 naar Eindhoven. Daar is vanuit Tilburg gezien een ongeluk geborgen bij Oorschot. De vertraging neemt snel af, want de weg is vrij. En op de A59 richting Den Bosch. Daar staat voor de verkeerslichten bij knooppunt Hooipolder 7 kilometer file vanaf Terheide. En de vertraging is een kwartier. Dankjewel. Drivers. This is the beginning. It's your multicultural radio station. SKS Worldwide. 24 hours a day. On air. Check www.radiosks.fm. The future, the next generation. We are the hottest, the latest sensations. No Monday, no Sunday. Every day is Monday. It's your choice, it's your stream. SKS. Alleen samen krijgen we corona onder controle. Radio SKS, meer dan een muziek alleen. Yes, we can. Bij Radio SKS, ja, dat kan. Slimmer adverteren bestaat niet. Een banner bij Radio SKS betekent, uw site of bedrijfsnaam wordt vele duizenden keren per dag gezien door een multicultureel publiek. Kuliang Panesi Sinesi Blakaman, Radio SKS is voor ons allemaal. Direct resultaat, meer bekendheid en meer bezoekers op uw site.
Flexibele plaatsingsmogelijkheden voor een vast maandbedrag. Zeer betaalbaar, al vanaf €90 per maand met opstartkosten van €25. Contractduur minimaal 3 maanden. U steunt ons initiatief en zo kunnen wij de site en het radiostation blijven ontwikkelen. Informatie algemeen telefoonnummer 036 545 1763. Ria Mandjes 036 53 29 43 4. Telefoon 06 398 928 en 855. E-mail radiosks@live.nl. Radio SKS, meer dan een muziek alleen. Yes, we can. Bij Radio SKS. Ja, dat kan. Slimmer adverteren. Bestaat niet. En dan is het nu weer tijd voor een vol uur muziek en informatie op Radio SKS. Radio SKS. It's only your choice. It's Radio SKS. Sada Supreme, namaskar, dosto bhai bhaiyon, welcome to Radio SKS, your choice, your station. बस दोस्तों भाई बहनों एक छोटी सी बात है और पैगाम मोहब्बत है। तो दोस्तों भाई बहनों जहाँ तक मेरी आवाज पहुंच रहा बस मेरा पैगाम प्यार ही जो बीमार लाचार या हॉस्पिटल में है परमपिता परमेश्वर से उनके तंदुरुस्ती के लिए प्रार्थना करता हूँ। हर एक जो अपने घर पे कोई कार्य उठाना है रेडियो एसकेएस की ओर से हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं पेश है। सबको मेरा सलाम है, महफिल का ये रंग न टूटे जब तक सुबह न हो। Nog een hele goede morgen beste luisteraars, welkom to Radio SKS, your choice, your station. Het ochtendprogramma natuurlijk met, met uw droomuitleg bij Radio SKS, de topic en dan van 12 tot 1 bedrijvigheid. Hey Miriawaski dosto, nogmaals van harte welkom en just enjoy, jawel. Het ochtendprogramma zoals ik u net vertelde, droomuitleg en daarna de topic en van 12 tot 1 bedrijvigheid, jawel. Mag ik Marijke van DJ Marijke 34 van harte welkom heten en bedankt voor alle hartjes. Zo lief Marijke, wel. Ik zou zeggen van heel hartelijk dank voor dat mooie hartjes van jou. Jawel.
En verder, jawel, bij Radio SKS aangeschoven als we kijken van Henna. Shirley Pursuit programma met Saturday है सुबह सुबह की प्रोग्राम में और आगे में देखा जाए तो दोस्तों भाई बहनों गजाधर कृष्णमाला प्रोग्राम में शामिल हुआ है van harte welkom in de morning show on Radio SKS. Mag niet, hè? Is ook aangeschoven bij Radio SKS. Jawel, van harte welkom en hoop dat je gaat genieten van de mooie muziek hier bij Radio SKS natuurlijk met de droomuitleg van vandaag. Maar we beginnen zoals gewoonlijk met de topic. We beginnen zoals gewoonlijk met de Choice of the Day. Jawel, dus laten we daar maar naar gaan luisteren. The Choice of the Day on Radio SKS. Jawel. मुसाफिर है आता है जाता है आते जाते रास्ते में यादें छोड़ जाता है मुसाफिर है मुसाफिर है आता है जाता है आते जाते रास्ते में यादें छोड़ जाता है आदमी मुसाफिर है
क्या साथ लाए क्या तोड़ आए क्या साथ लाए क्या तोड़ आए रास्ते में हम क्या क्या छोड़ आए रास्ते में हम क्या क्या छोड़ आए मंजिल पे जाके याद आता है आदमी मुसाफिर है आता है जाता है आते जाते रास्ते में यादें छोड़ जाता है जब डोलती है जीवन की नैया जब डोलती है जीवन की नैया कोई तो बन जाता है खिवैया कोई तो बन जाता है खिवैया कोई किनारे पे ही डूब जाता है आदमी मुसाफिर है आता है जाता है आते जाते रास्ते में यादें छोड़ जाता है आदमी मुसाफिर है आता है जाता है आते जाते रास्ते में यादें छोड़ जाता है यादें छोड़ जाता है यादें छोड़ जाता है या भी दोस्तों भाई बहनों आदमी मुसाफिर है आता है जाता है बस यही तो दुनिया के रीत और रिवाज है। ये बात दोस्तों भाई बहनों चॉइस ऑफ द डे और रेडियो एसकेएस लता जी और रवि की आवाज में आप तक पहुंचाए हैं। और देखा जाए तो साथ ही साथ प्रोग्राम में लैलून निसारोजन को स्वागत करना चाहता हूं। भाई मुनाफ संतू फ्रॉम श्री पारामारीबो ऑन रेडियो एसकेएस योर चॉइस योर स्टेशन। दोस्तों भाई बहनों देखो मैंने देखा है ये एक सपना फूलों की शहर में है घर अपना, तो यानी कि है ना जी क्या सपना आपने देखा। Shirley Persu, how are you? What's about the dream for today? Well, लैलून निसारोजन आप सपना देखा जरूर आपने देखा होगा. En Munaaf Santu, jawel. Je hebt natuurlijk ook een beetje gedroomd over Nederland, hè? Met al het water in Paramaribo. Bina Harpal, also mera pyabra namaskar. Welkom and just enjoy. The morning show on Radio SKS. Dus wij hebben jawel. आपके मदिए में पेश करते हैं droomuitleg. Jawel. Heb je gedroomd? Wil je daar een uitleg van hebben? Dan kan dat natuurlijk. Jawel, dus wij hebben. Ik zou zeggen... Heb je gedroomd over woestijn? Dus wat hebben we nu? Als je droomt dat je door een woestijn loopt, suggereert dit verlies en pech. Het zou kunnen voelen als een aanval op de goede naam. Woestijn of woestijnen staan tevens symbool voor verlatenheid, eenzaamheid en gevoelens van isolatie en hopeloosheid. Jawel, als je droomt over zand... Als je droomt over zand, geeft dit een verandering aan in het manier hoe jij tegen iets aankijkt. Denk hierbij dat als zand in een zandloper misschien je tijd verdoet. Nat zand suggereert een gebrek aan balans in jouw leven. Droom je over woestijn en zand, dan... Jawel, dosto भाई बहनों नॉकमास वेलकम एंड जस्ट एंजॉय। तो दोस्तों भाई बहनों पहला नगमा जो प्रोग्राम में लाने जा रहा हूँ, देख रहा हूँ मैं कि हैना प्रोग्राम में साथ दे रहा है, तो हैना जी के लिए ये पहला नगमा प्रोग्राम में लाते हैं। वेल कुनल गंजवाला हमारा साथ दे रहा है और पेश करते हैं हैना के वास्ते। यो यो
तक भरे न मन वो समा कह रहा है घटा कह रही है बहती हुई ये हवा कह रही है हर फासलों को आज मिटा रोक न मुझको तू बाहों में जान दो बदन तोड़ के बंधन वो ओ पंच महाभूतों से बने इस शरीर को पंच तत्व सुखदाई हों तथा अन्य सब सुखदाई हों, इस हेतु सभी मिलकर बधाई गीत गाएं। या दोस्तों भाई बहनों, मजेदार नगमा प्रोग्राम में पेश करते हैं आज की प्रोग्राम में। दोस्तों भाई बहनों, देखा जाए तो हैना के वास्ते ऑन रेडियो एसकेएस, योर चॉइस योर station. Free Pilot, jawel. En DJ Marijke 34 ook van harte welkom. देखा जाए तो दोस्तों भाई बहनों, लैलो निसारुद्दीन के साथ में उर्मिला हरदीन प्रोग्राम में साथ दे रहा है। बीना हरपाल मुनाफ संतू ook van harte welkom bij Radio SKS. शर्ली परसू प्रोग्राम में कह रहे थे कि और गीत तो चलाया मैंने हैना के वास्ते. दोस्तों भाई beno, heb je gedroomd? Wil je daar een uitleg van hebben? Treuzeel niet, stuur gerust je WhatsApp naar Radio SKS. Jawel, Gayatri Ramcharan, heb je gedroomd? Wil je daar een uitleg van hebben? Stuur gerust je WhatsApp naar 06
Jawel, natuurlijk ook voor jouw favoriete song aan te vragen hier bij Radio SKS. Wel, Gayatri Ramcharan, dankjewel voor het bakje koffie. Lekker. Norma Sukhu, ook een hele goede morgen. Heb je opgedroomd? Nou, ik zou zeggen van, ben je nieuwsgierig wat dat betekent? Dan ben je hier op een goede adres. Jawel, dus we hebben nog dromen over woonkamer. Als je droomt dat je in een woonkamer bent, staat de woonkamer voor de manier hoe jij jezelf tegenover anderen presenteert en je manier hoe jij in het leven richting, jawel, je leven inricht. Het is een representatief voor hoe je jezelf ziet en wie je bent. Jawel, als je droomt over een toilet, als je droomt over een toilet, symboliseert dit behoefte om bepaalde emotie los te laten of iets uit je leven waar je eigenlijk niets aan hebt te laten gaan. Als jij in jouw droom de wc schoonmaakt, betekent dit dat jij je uit je oude vel losmaakt en je, zeg maar, remmingen laat varen. Een droom waarin je een openbare toilet bent, zonder deuren, geef je frustratie weer over je gebrek aan persoonlijk ruimte en privéetje. Het kan er ook op duiden dat je moeite hebt om sommige oude emoties los te laten. Als je deze emotie vrijgeeft, ben je misschien bang dat anderen je erop zullen aanspreken of bekritiseren. Een verstopte wc duidt erop dat je het inhoud en bepaalde gevoelens te lang hebt ingeslikt. Een overspoelende toilet vertegenwoordigt het verlangen om je emotie volledig te kunnen uiten. Jawel, dus we hebben nu, als we dan even verder gaan, dan als je droomt over poep, dus we hebben nu, wijst dit naar negatieve eigenschappen van je karakter, waarvan jij jezelf denkt dat ze onwenselijk en verzinwekkend zijn. Je zal deze trekjes moeten erkennen en proberen ze een plaats in je leven te geven, zelfs als jij je hiervoor schaamt. Laat de negativiteit in je leven los, jawel. De dromen waarin je niet in staat bent om, zeg maar, van je ontlasting te ontdoen, suggereert dat je niet bereid bent om je emoties los te laten. Je bent misschien een binnenvreter die haar gevoelens liever voor jezelf houdt. Volgens Freud duidt poepen op bezettenheid, trots, schaamte, geldzaken, agressiviteit. Wanneer je droomt dat je met poep speelt, symboliseert dit volgens Freud bezorgdheid over je financiële zaken. Jawel, dus we hebben straks nog meer hier bij Radio SKS. Your choice, your station, jawel. Dus we hebben nu, मैंने आपसे कहा था या भूल गया था कहने के लिए. आज तो जन्मदिन है दोस्तों भाई बहनों, jawel. Als trouwe luisteraars hier bij Radio SKS moet ik u zeggen van Chitra Bohora is vandaag 41 jaar geworden en Shakila Siunat 56 jaar, jawel, jong zou ik zeggen. Chitra Bohora en Shakila Siunat. आप दोनों के लिए प्रोग्राम में पेश करते हैं, जवाब बधाई हो बधाई, शुभ दिन की बधाई. पंच महाभूतों से बने इस शरीर को पंच तत्व सुखदाई हों तथा अन्य सब सुखदाई हों, इस हेतु सभी मिलकर बधाई गीत गाएं. बधाई हो बधाई, जन्म दिवस की बधाई. पंच महाभूतों से बने इस शरीर को पंच तत्व सुखदाई हों तथा अन्य सब सुखदाई हों, इस हेतु सभी मिलकर बधाई गीत गाएं. बधाई हो बधाई, जन्म दिवस की बधाई.
बधाई, शुभ दिन की बधाई। बधाई हो बधाई, शुभ दिन की बधाई। बधाई हो बधाई, शुभ दिन की बधाई। बधाई हो बधाई, जन्मदिन की बधाई। बधाई हो बधाई, जन्मदिन की बधाई। जन्म दिवस पर देते हैं तुमको हम बधाई। जन्म दिवस पर देते हैं तुमको हम बधाई। जीवन का हर एक लम्हा हो तुमको सुखदाई। जीवन का हर एक लम्हा हो तुमको सुखदाई। धरती सुखदाई हो अंबर सुखदाई। जल सुखदाई हो पवन सुखदाई। बधाई हो बधाई, शुभ दिन की बधाई। मंगलमय दीप जलाओ, उजियारा जग फैलाओ। मंगलमय दीप जलाओ, उजियारा जग फैलाओ। उद्यम पुरुषार्थ जगाकर मंजिल को अपनी पाओ। उद्यम पुरुषार्थ जगाकर मंजिल को अपनी पाओ। शतंजीव तुम चिरंजीव, शुभ घड़ी आज आई। माता सुखदाई हो पिता सुखदाई। बंधु सुखदाई हो सखा सुखदाई। बधाई हो बधाई, शुभ दिन की बधाई। सद्गुण की खान बने तू, इतना महान बने तू। सद्गुण की खान बने तू, इतना महान बने तू। हर कोई चाहे तुझको, ऐसा इंसान बने तू। हर कोई चाहे तुझको, ऐसा इंसान बने। बलवान हो तू महान हो, कर गर्व तुझ पे अब हम। दर्शन सुखदाई हो सुमिरन सुखदाई। तन मन सुखदाई हो जीवन सुखदाई। बधाई हो बधाई, शुभ दिन की बधाई। ऋषियों का वंशज है तू, ईश्वर का अंशज है तू। ऋषियों का वंशज है तू, ईश्वर का अंशज है तू। तुझ में है चंदा और तारे, तुझ में ही सर्जनहारे। जान ले पहचान ले निज शुद्ध बुद्ध आत्म। ईश्वर सुखदाई, ईश्वर सुखदाई। सुमति सुखदाई, हो सत ज्ञान सुखदाई।
बधाई हो बधाई, शुभ दिन की बधाई। Badaai ho, badaai, शुभ दिन की badaai. Chitra Behora is vandaag 41 jaar jong geworden en Shakila Siunat 56 jaar. U beiden van harte gefeliciteerd. Badaai ho, badaai, शुभ दिन की badaai. आनंदमय जीवन तेरा, खुशियों का हो सवेरा। आनंदमय जीवन तेरा, खुशियों का हो सवेरा। चमके तू बनके सूरज, हर पल हो दूर अंधेरा। चमके तू बनके सूरज, हर पल हो दूर अंधेरा। ज्ञान का भंडार है, रखना तो धैर्य संयम। गगन सुखदाई, ओ गगन सुखदाई, जल सुखदाई, ओ गगन सुखदाई। बधाई हो बधाई, शुभ दिन की बधाई। तुझ में ना जीना मरना, जग है केवल एक सपना। तुझ में ना जीना मरना, जग है केवल एक सपना। परमेश्वर है तेरा अपना, निष्ठा तू ऐसी रखना। परमेश्वर है तेरा अपना, निष्ठा तू ऐसी रखना। तू ध्यान कर निज रूप का, तू सृष्टि का है उद्गम। मंजिल सुखदाई, ओ सफर सुखदाई, सब कुछ सुखदाई। ओ बधाई हो बधाई, बधाई हो बधाई, शुभ दिन की बधाई। बधाई हो बधाई, शुभ दिन की बधाई। बधाई हो बधाई, शुभ दिन की बधाई। बधाई हो बधाई, जन्मदिन की बधाई। बधाई हो बधाई, जन्मदिन की बधाई। जल थल पवन नगन और अंबर हो तुमको सुखदाई। गम की धूप लगे ना तुझको, देते हम दुहाई। जल थल पवन नगन और अंबर हो तुमको सुखदाई। गम की धूप लगे ना तुझको, देते हम दुहाई। ईश्वर सुखदाई, ईश्वर सुखदाई, सुमति सुखदाई, और सत ज्ञान सुखदाई। बधाई हो बधाई, शुभ दिन की बधाई। बधाई हो बधाई, जन्मदिन की बधाई। बधाई हो बधाई, शुभ दिन की बधाई। बधाई हो बधाई, शुभ दिन की बधाई। Badaai ho, badaai, शुभ दिन की badaai. Chitra Behora en Shakila Siunat, van harte met jullie verjaardag, jawel. En ik zie het gebak langskomen hier bij Radio SKS. Dus dames, jullie weten de adres. Dus ik zou zeggen van harte welkom met een lekker stukje gebak hier bij Radio SKS. Het is natuurlijk ook heel makkelijk, want Chitra Behora woont in Almere en Shakila woont ook in Almere. Dus dat stukje gebak, die kan er zo bij
zo geleverd worden. Jawel. Sabitri Umrao, ook een hele goede morgen. Welkom. Jos Injai, Miss Kausal Hemai, programma Samiluahem. Kausalji, ook een hele goede morgen. Welkom. Jawel, dus we hebben Rita Hoekdar, Jwala Prasad, bij programma Samiluahem. To also merapja Abraham Namaskar, Rita ji en jawel, enjoy. दोस्तों भाई बहनों देखा जाए तो सपनों की दुनिया की प्रोग्राम चल रहा है तो अभी मैंने आपको बताया कि wanneer je droomt over jawel woonkamer, toilet en poep. Jawel, we gaan verder met het volgende hier bij Radio Westcast. Jawel, dus we hebben dromen over roos. Aha, jawel. Als je droomt over rozen, jawel, in de bloei, duidt dit dus we hebben op hoop in liefde en de komst van vreugdevolle momenten. Rozen staan ook symbool voor liefde, passie, vrouwelijkheid en romantiek. Helemaal als het rode rozen betreft. Als jij een witte roos ziet in je droom, vertegenwoordigt deze zeg maar de maagdelijkheid, de puurheid en geheimzinnigheid. En een gele roos suggereert ontrouw en jaloezie. Oh. Een verwelkende roos in je droom is een verwijzing naar de dood of het verlies van geliefden. Als je rozen ruikt in jouw droom, duidt dit op enorm veel plezier en geluk. Een verwelkte roos in jouw droom is een verwijzing naar de dood of het verlies van geliefden. Als je rozen ruikt in jouw droom, duidt dit op enorm veel plezier en geluk, zoals ik u dat net vertelde, beste luisteraars. Straks nog meer droomuitleg hier bij Radio SKS tot de klok van 11 uur, jawel. En het volgende nummer hier bij Radio SKS, dus bij me nu aangevraagd door Norma Suku. Norma die, nogmaals van harte welkom en thank you for this beautiful song on Radio SKS, jawel. Je मौसम आज का तो है बस बड़ी बेईमान. काली काली घटा डर रही है, काली काली घटा डर रही है, ठंडी आहें हवा भर रही है, सबको क्या क्या गुमा हो रहे हैं, हर कली हम पे शक कर रही है, फूलों का दिल भी कुछ बदगुमान है, आज मौसम हो आज मौसम बड़ा बेईमान है, बड़ा बेईमान है आज मौसम।
दोस्तों भाई बहनों, आज मौसम कितना बेईमान है. Nou, Norma Sukhu, jawel. Het is natuurlijk buiten een hele बेईमान वाला मौसम. समझ के समझे समझना बड़ी समझ की बात है. जवाब नॉर्मा जी, क्या कहते हैं प्रोग्राम में, कोई दीवाना कहता है तो कोई पागल समझता है. जवाब बस बादल को धरती की यानी कि कहते हैं कि बादल को धरती के बेचैनी को यानी कि याद आते हैं ना. इसी तरह से प्रोग्राम में लाया था. जब दोस्तों भाई बहनों, वेरी लवली सॉन्ग ऑन रेडियो एसकेएस. आज मौसम बेईमान है. Ik ben mijn eigen tekst kwijt. Doosters भाई बहनों, hoe kan dat nou Shirley? Dat moet niet kunnen, hè? Want jij zou het tekst ook onthouden, hè, voor mij. Weet je nog, trouwens aan alle luisteraars, hè? Jawel. Dus goed, चलते दो कदम आगे दोस्तों भाई बहनों, आपके साथ मिलकर अभी मैं बताऊंगा आपको उसके बारे में. तो देखा जाए दोस्तों भाई बहनों, dromen over reunie. Dromen over reunie voorspelt afspraken die niet nagekomen zullen worden, zakelijke tegenslagen en slechte oogst en een slechte gezondheid. Jawel, dromen over reunies uit het oudheid geeft aan dat je verre reizen zult maken, maar je zult zich triest voelen na het breken van een lange gekoesterde doel. De afwezigheid van een vriend weegt zwaar. Nog meer droomuitleg hier bij Radio SKS, Your Choice, Your Station. Jawel. दोस्तों भाई बहनों, चलते डोकदम आगे आपके साथ मिलकर और प्रोग्राम में अगला नगमा ला रहा हूँ मैं. देखा जाए तो यवल दोस्तों भाई बहनों, खास करके यवल लाइलून निसारोजन, हाउ आर यू टुडे? आई एम फाइन, थैंक यू वेरी मच. तो आइए दोस्तों भाई बहनों, सुनते हैं ना लाइलून निसारोजन की वास्ते प्रोग्राम में लाते हैं. गोरी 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 तन तेरा रूप की नदिया, जब देखूं तुझे प्यास लगे. हे गोरी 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 तन तेरा रूप की नदिया, जब देखूं तुझे प्यास लगे. देखूं तुझे प्यास लगे.
गिनता दिनक गिनता गोरी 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 तन तेरा रूप की नदिया जब देखूं तुझे प्यास लगे अचरा सिमटा तन से लिपटा गालों पे जुल्फ बिखर गई मन ललचाया तेरी काया भीग के और निखर गई अचरा सिमटा तन से लिपटा गालों पे जुल्फ बिखर गई मन ललचाया तेरी काया भीग के और निखर गई गोरा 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 मैं चकोरी तू चकोरा तन छू गया जो मोरा लाखों अरमान जगे दिनक गिनता दिनक गिनता ओ दिनक गिनता दिनक गिनता गोरी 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 तन तेरा रूप की नदिया जब देखूं तुझे प्यास लगे लाखों अरमान जगे जब देखूं तुझे प्यास लगे लाखों अरमान जगे या भाई लाखों अरमान जगह इसी तरह से पूरा में पेश करे दोस्तों भाई बहनों ये प्यार भरा रंगमा फॉर लाइलून निसा रोजन देखा जाए तो साथ साथ में भाई मुनाफ कुछ कहना चाहते हैं jawel tot gauw in Nederland eerst in quarantaine bij aankomst en een rommel ondanks negatief jawel rommelen ondanks negatief jawel dus ja die quarantaine dat moet wel hè bij Munaf een week jawel. Dus nou ja, het brengt ook jou al ten goede hoor. Dan kan je even lekker uitrusten. Heb je geen verplichting om overal heen te vliegen. Je bent in quarantaine. Dus kan je lekker rustig je ding doen. Ja toch? Zo atoride. दोस्तों भाई बहनों देखा जाए तो कुछ मिनटें बाकी है आपके मध्य में पेश करते हैं एक छोटी सी यानी कि गीत इसके बाद में दोस्तों भाई बहनों रेक्लाम और न्यूज तो चलते रहेंगे यूं ही हमारा और तुम्हारा साथ jawel दोस्तों भाई बहनों tot zo na over de klok van 11 uur. दोस्ती तुमसे न दुनिया को जलन होती न बनते प्यार के दुश्मन न सीने में चुभन होती न होती दोस्ती तुमसे न दुनिया को जलन होती
जो निकले बंद कमरे से जमाने की उठी आंखें, जो निकले बंद कमरे से जमाने की उठी आंखें, इशारा करके दोनों को कानों में हुई बातें, न हमको देखता कोई, न आँखों में अगन होती, न बनते प्यार के दुश्मन, न सीने में चुभन होती।